doe dit vrijwillig, ja, omdat de hele groep het doet. Ik denk dat iedereen het doet. Oké. Maar ja, ik vind het ja, zo klein, zo eng uitzien. Nee, dat is echt niet. Het ziet zo eng uit. Een heel ruim vliegtuig. Vlieg jij hier? U bent in dit geval de piloot, meneer. Nou, u heeft er dus al wat uren op zitten in de lucht. Dat hopen ze. 1500 uur is er genoeg. 1500 uur, nou dan weet u wel waar Abraham de Mossad haalt. 2300 starts is dan ook voldoende. 2300 start. Ik ben blij dat u het vraagt. Nou, omdat ze ze vinden toch een bepaalde spanning en ze heeft zich eigenlijk een beetje laten overhalen. Ze zei in eerste instantie van ik doe het niet, maar we zijn met een vriendengroep van een kleine 30 mensen en mensen die al de lucht in zijn geweest, vrienden en vriendinnen, die hebben haar eigenlijk een beetje overgehaald van het is helemaal niet eng en het is gewoon heel erg leuk. Dus ongeveer op 500 meter. Dus de snelheidsmeter vliegen zo tussen de 80 en 120 km per uur. Dit is de stijging. En het stijgen tot 50. Ja, ik denk dus dan weet ik hoe ver we al zijn. Ja, je kunt heel snel omhoog. Mag u nog één ding vragen, wat overheerst nou meer? De angst, de nieuwsgierigheid of... Ja, een beetje de nieuwsgierigheid. Zou ook kunnen, ja. U bent zelf wel al geweest? Nee, ik wil ook dan. Dus u heeft zoiets van laat haar maar eerst... Nee, toch niet. Dames eerst, hè. Dames eerst! Zeg, kunnen wij dat goed en wel aan land is. Uiteraard. Maar u heeft zelf geen angst gehad? Nee, ik had niet anders verwacht. Nee. Oké. Oh, u bent terug. Hoe is het bevallen? Ik vond het super, hartstikke mooi, prachtig. Echt ik ben blij dat ik het gedaan heb. Geen moment angstig geweest? Jawel, eventjes met het optrekken, dat vond ik even een beetje eng. En er was wat turbulentie daarboven bij die bomen, maar nee, super. Ik ben blij dat ik het gedaan heb. U zou het zo weer doen? Ik zou het nog wel weer een keer willen doen, ja. Ja, heel leuk, aan te bevelen. Slipping into the future. Time keeps on slipping into the future. I wanna fly like an eagle to the sea. Fly like an eagle, let my spirit carry me. I want to fly like an eagle till I'm free. I go through the revolution. Leave the babies who don't
don't have enough to eat. Sugar children with no shoes on their feet. How's the people living in the street? Oh, there's a solution. I want to fly like an eagle to the sea. Fly like an eagle, let my spirit carry me. I want to fly like an eagle till I'm free. Right through the revolution. Time keeps on slipping, slipping, slipping into the future. Time keeps on slipping, slipping, slipping into the future. I want to fly like an eagle to the sea. Fly like an eagle, let my spirit carry me. I want to fly like an eagle till I'm free. Right through the revolution. Time keeps on slipping, slipping, slipping into the future.